Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Lesje aan het voorbereiden. Kijk. Aap, noot, mies. Oh, ik vind het dan zo fijn dat het lekker rustig en stil is in de molen. Juf Roos! Kijk eens wat ik heb meegenomen, Juf Roos. Een papegaai. Wauw, een papegaai. Ja, een echte papegaai. En hij heet Coco. Ik heb hem van buurman Hendrik geleend. Ik mocht hem even uitlaten. Hey, Coco. Hallo. Hallo, Juf Roos. Hij kan praten. Ja, dat heb ik hem geleerd. En ik kan nog veel meer zeggen. Let op. Waar woont Juf Roos? In de molen. Nou, wat goed van Coco. Ik ga een lekker stukje appel voor hem pakken. Oké. Coco, zeg dat ene. Juf Roos is gek. Zei jij dat, Gijs? Nee, dat zou ik niet durven, hoor. Nee, ik vind jou juist heel lief. Juf Roos is lief. Kijk eens, lusje een stukje appel. Ik wil Coco eigenlijk nog veel meer woordjes leren, Juf Roos. Nou, dat kan, Gijs, want papegaaien zijn hele slimme vogels. Je kunt ze woorden leren, maar ook andere kunstjes. Kun jij Coco dat niet leren? Jij bent toch juf? Ja, dat klopt, Gijs, maar ik geef les aan kinderen in een school. Ik leer ze woorden, maar ook andere vakken zoals rekenen en schrijven. Rekenen en schrijven? Mm-hmm. Op school? Ja. Ja. Gijs, wat ga je doen? Gijs. Kijk eens, Juf Roos, ik ben een echte meester geworden. Wauw, Gijs, een echte meester. Ja, Juf Roos, ik ben een echte meester geworden. Ik geef les op school en ik ben heel erg slim. Auw, nou, dat was niet zo slim. Zullen wij een kijkje gaan nemen bij de school van meester Gijs? Komen jullie mee? Welkom op het schoolplein, Juf Roos. Daar is dus de school en vandaag gaan we aan de slag met het alfabet. En ook met rekenen. Oh, ik ken nog wel een leuk liedje over het alfabet en rekenen. Zingen jullie mee? A, B, C, D, E, F, G. H, I, E, K, L, M, N, O. Q, R, S, T, U, V. X, Y, Z doen ook nog mee. Als je goed hebt opgelet, ken je nu het alfabet. Nou, dat ging echt wel heel goed, Juf Roos. Zullen we het alfabet nog een keer doen? Ja, goed idee, meester Gijs. A, B, C, D, E, F, H, I, E, K, L, N, N, O, Q, R, S, T, U, V, X, Y, Z doen ook nog mee. Als je goed hebt opgelet, ken je nu het alfabet. Dan gaan we nu rekenen. Dat is een heel goed idee, meester Gijs. 3 × 3 = 9. Ieder zingt zijn eigen lied. 3 × 3 = 9. Papegaaitje zingt zijn lied. 3 × 3 = 9. Ieder zingt zijn eigen lied. 3 × 3 = 9. En ik zing mijn lied.
A, B, C, D, E, F, G. De G is van Gijs. H, I, J is van juf Roos. Heel goed, Gijs. Heel goed, Gijs. Weet jullie ook met welke letter uit het alfabet jullie naam begint? Zing het liedje dan nog een keer. Dag. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Juf Roos! Juf Roos! Oh, Gijs! Juf Roos! Oh! Gijs! Er is iets mis, Juf Roos! Wat is er aan de hand? Er is iets helemaal mis. Met jou? Nee, nee. Met je fiets? Is je band lek? Nee. Boven? Ja. Daar, is er iets met de molen? Hè? Ja, er is iets mis met de molen. Ik keek net uit het raam. En toen zag ik het en ik ben meteen als een speer hierheen gerend. Maar de wieken van de molen die draaien niet meer. Waait het buiten, Gijs? Ja, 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 ja. Het is gek. Ja, toch? Wist je dat de wieken van de molen draaien op de wind? Als het heel hard waait, dan draaien ze heel snel. En als het zachtjes waait, dan draaien ze heel langzaam. Ja, juffrouw, dat weet ik wel. Maar het waait nu echt superhard. En de wieken die draaien niet. Dat is heel erg vreemd. Ja. Daar moeten we iemand naar laten kijken. Iemand die heel handig is en die niet bang is om op een ladder te staan. Iemand die heel handig is en iemand die niet bang is om op een ladder te staan. Ja. Ja, ja. Ja. Oh, ja. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Gijs. Ja. Gijs. Gijs. Ja. Waar ga je heen? Gijs. Gijs. Wat ga je doen? Gijs. Gijs. Kijk eens, Roos. Ik ben een echte timmerman geworden. Wauw, een echte timmerman? Dat is stoer. Een echte timmerman, mevrouwtje. Zeker weten, met een gele helm op mijn hoofd en een riem met allemaal gereedschap. Kijk, hiermee kan ik bijvoorbeeld timmeren. En hiermee kan ik sleutelen, zeker weten. En hiermee kan ik meten. Kun jij ook wel even opmeten, hoor. Zal ik jou even opmeten? Kijk eens even. Hoppa, nou, dat ziet er allemaal picobel op top. Fijn in orde, mevrouwtje. Nou, jij ziet er heel handig uit, timmerman Gijs. Zullen we de molen dan maar gaan maken? Goed idee, zeker. Gaan jullie mee? Ah. Ah, juffie. Nou, ik heb wel een flauw idee wat er in de hand is, hoor. Er zijn gewoon een paar dingetjes die moet ik even vastsleutelen en dan gaat hij weer zo'n zonnetje, hoor. Wat fijn, timmerman Gijs. Dank je wel. Tuurlijk. Geen probleem, hè. Oh, ik ken nog wel een leuk liedje over een molen. Zingen jullie mee? Zo gaat de molen, de molen, de molen. Zo gaat de molen, de molen. Zo gaan de wieken, de wieken, de wieken. Zo gaan de wieken, de wieken. Zo gaan de handjes, de handjes, de handjes. Zo gaan de handjes, de handjes. Zo gaan de voetjes, de voetjes, de voetjes. Zo gaan de voetjes, de voetjes. Ah, oké, juffrouw, er zijn een paar kleine complicaties opgetreden. Maar ik ga het voor je fixen, hoor, juffie. Zo gaat de molen, de molen, de molen. Zo gaat de molen, de molen.
handjes, de handjes, de handjes. Zo gaan de handjes, de handjes. Zo gaan de voetjes, de voetjes, de voetjes. Zo gaan de voetjes, de voetjes. Oh! Oh! Gijs! Gijs, gaat het? Snapje! Gijs. Oh. Hangt hij zo mooi, juffrouws? Super, Gijs. Heel erg mooi. Oh, en als jullie de volgende keer een molen zien, zing dit liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Juffroos, ik ben zo ontzettend moe, juffroos, en ik heb overal pijn. Oh, nou, kom. Auw, auw. Oh, oh. Wat is er gebeurd? Nou, ik ben blij dat ik even zit in ieder geval. Ben je soms gevallen? Nee, ik heb gevoetbald, juffroos. Ik moest rennen. Oei. En de bal ging helemaal weer naar de andere kant. Moest ik daar weer heen rennen, kwam de bal van boven, moest ik koppen. En ik moest schoppen, en ik moest springen, en ik moest glijden. En dan ging de bal weer naar de andere kant, moest ik daar weer helemaal heen rennen. En nu, juffrouw, heb ik hier pijn. En ik hier pijn. En ik heb hier pijn. Ja, dat is niet zo best, Gijs. Want weet je, echte voetballers, die maken heel veel doelpunten. En die zijn bijna nooit moe. Ja, maar ik heb ook best wel veel doelpunten gemaakt, hè? Ja, dat is heel mooi. Maar ben jij wel fit genoeg? Fit? Ja, echte voetballers, die trainen elke dag en die bewegen heel veel. Die zijn zo sterk als een olifant, zo snel als een trein en die zijn hartstikke fit. Wow, zo snel als een trein en zo sterk als een olifant. Mm-hmm. Echte voetballer. Mm-hmm. Echte voetballer. Dat is het! Ja! Oh, Gijs! Ik dacht dat jij zo'n pijn had overal. Ja. Au. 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 Gijs? Wat ga je doen? Gijs! Gijs? Hey, Gijs! Gijs! Roos, vangen! Kijk eens, juffrouw, ik ben een echte voetballer geworden. Een echte voetballer met noppen onder mijn schoenen en een bal. Die moeten heel veel bewegen. Waar had je ook alweer pijn? Ik heb pijn aan mijn hoofd, schouders, knie en teen. Daar weet ik wel wat op. Gaan jullie mee? Dan gaan we Gijs even goed laten bewegen. Hoofd, schouders, knie en teen. Daar ken ik nog wel een leuk liedje over. Zingen jullie mee? Dag, juffrouws. Ik heb echt nog overal pijn. Welke oefeningen gaan we doen? Let op. Zijn jullie er klaar voor? Daar gaan we. Oren, ogen.
hoofd, schouder, knieën, teen, knieën, teen. Pam, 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 pam. Kijk, juffrouw, ik ben weer helemaal fit geworden. Als een echte voetballer. Willen jullie net zo fit worden als Gijs? Zing het liedje dan nog een keer met ons mee. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Juf Roos, kun je... Ja? Kun je de deur even open doen? Ja, natuurlijk. Oh, wat heb jij meegenomen? Mag ik aan u voorstellen mijn nieuwe vissen? Wauw! Oh. Mooi zijn ze, hè? Ja. Ik heb ze van mijn opa gekregen. Hebben ze al een naam? Mm-hmm. Ja, kijk, die kleine daar, die heet Roos. En die grote is Gijs. Hallo, vis Roos en vis Gijs. Wat leuk jullie te ontmoeten. Ik zou wel een vis willen zijn, juf Roos. De hele dag zwemmen, constant koprollen maken onder water. Zullen wij onder water gaan wonen, juf Roos? Ja, dat gaat toch helemaal niet, Gijs? Wij zijn toch geen vissen? Nee, maar ik kan echt wel echt superlang onder water blijven. Hè? Ik kan echt wel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 seconden onder water blijven, hoor. Maar vissen kunnen veel langer onder water blijven, Gijs. Want die kunnen onder water ademen. Oh. Met hun kieuwen, die zitten hier. Oh, ja. En ze hebben speciale ogen waarmee ze onder water kunnen kijken. Wat? En ze hebben geen armen zoals wij, maar vinnen. En daar kunnen ze heel snel mee zwemmen. Onder water ademen? Mm-hmm. En vinnen om mee te zwemmen? Ja! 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 Oh ja! Gijs? Gijs! Wat ga je doen? Gijs? Kijk eens, juf Roos, ik ben een echte duiker geworden! Wauw, een echte duiker! Een echte duiker, juf Roos. Kijk, met deze flippers kan ik heel goed zwemmen. En met deze fles hier kan ik onder water ademen. En met deze bril kan ik onder water kijken. Okidoki, juf Roos, ik ben er helemaal klaar voor. Zullen we dan maar gaan duiken? Duiken, Gijs? Gaan jullie mee naar het water? Kom. Wauw! Kijk, juf Roos. Daar zwemt een moedervis met haar kleine visjes. Pas op dat je niet nat wordt, juf Roos. Ik ken nog wel een leuk liedje over kleine visjes. Zingen jullie mee? Drie kleine visjes die zwommen naar de zee. Moeder zei, ik ga niet mee. Ik blijf lekker in die oude boerensloot. Want in de zee zwemmen haaien en die bijten je blub, blub. Want in de zee zwemmen haaien en die bijten je blub, blub, blubbedieblub, blub,
zee, daar zwemmen haaien. En die zijn heel groot. Blup, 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 blubberie, blup, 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 blubberie. Vind jij zwemmen ook zo leuk, net als Gijs? Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Jongens, allemaal zwaaien. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Hey, juffrouw. Hey. Gaat het goed? Nou, moet je eens horen. Mijn buik is helemaal leeg. Er zit niks meer in. Ik heb echt berentrek. Ja, dan zul je echt nog even moeten wachten, Gijs. Het is nog lang geen etenstijd. Oh, ja, maar ik heb echt al super lang gewacht. Kunnen we niet met een tijdmachine? Gewoon nu direct, bam. Een tijdmachine? Nee, Gijs. Je kunt me wel even helpen. Ja, is goed. Ja, is goed. Ik ga wel even helpen om even iets op te eten. Nee. Ja, ga ik even. Ik moet nog een wasje doen. Ik moet nog de stoep aanvegen. Ik moet nog een lesje voorbereiden. Of jij kunt mij helpen met poffertjes bakken. Poffertjes! Ja! Poffertjes, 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 okay, poffertjes, poffertjes. Wat hebben we nodig? Ja. Bloem, bloem. Eieren, boter, snufje zout, melk. Oh, en een schort natuurlijk, anders worden we helemaal vies. Bloem, eieren, boter, snufje zout en een schort natuurlijk, anders worden we helemaal vies. Schort. Oh, ah! Ja. Hey! Gijs, wat ga je doen? Gijs! Waar gaat hij nou weer heen? Gijs, waar ben je nou? Kom naar beneden. Gijs. Kijk eens, juffrouw, ik ben een echte kok geworden. Wauw, een echte kok. Een echte kok, juffrouw. Met een echte koksmuts op mijn hoofd. En ik kan heel goed koken. En ik maak voor jou de lekkerste poffertjes van de hele wereld. Kom je mee naar mijn restaurant? Dat wordt vast smullen, kok Gijs. Mm. Gaan jullie mee poffertjes bakken? De poffertjes zijn bijna klaar, juf Roos. Dit wordt echt zo'n eerlijk maaltje. Mwah. Oh, dat zal vast heerlijk smaken, kok Gijs. Ik weet nog wel een leuk liedje over eten. Zingen jullie mee? En voilà, de allerlekkerste poffertjes voor die allermooiste juf Roos. En voilà. Smakelijk eten, hap, hap, hap. Hap, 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 dat zal lekker smaken, dat zal lekker smaken. Eet maar op, eet maar op. Smakelijk drinken, slok, slok, slok. Slok, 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 dat zal lekker smaken, dat zal lekker smaken. Drink maar op, drink maar op. Oh la la, dat was lekker, juf Roos. We hebben alle poffertjes opgegeten. Dat was heel erg lekker, kok Gijs.
Wist je dat het ook heel belangrijk is om je tanden goed te poetsen? Anders krijg je gaatjes. Tanden poetsen, heel mooi schoon, heel mooi schoon. Samen tanden poetsen, heel mooi schoon, heel mooi schoon. Dat mag lekker smaken, hap, hap, hap. Oh, mijn buik is nu echt helemaal vol, juffrouws. Dat was heerlijk, hè, Gijs? Gaan jullie ook wel eens poffertjes eten? Zing dit liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien!